In de zie dat de Korbbel League nou bestiert, spelen er nog meer een Friese ploeg op dit hoogste niveau. LDODK kent dus voor een primeur zwargje. Als de ploeg van Gerald Aukers net verliest, binnen ze op dit niveau de eerste Friese kampioen. In Den Haag verleert LDO Kwartli nog maar 26-23 van die Hagen. Benamen de Haagse vrouwen wie daarop dreef en daarom zette Aukers zijn team oorsdel. Het vak van André Zwart startte nu in de eerste verdediging, zodat Marion Visser de Haagse topscorster Celeste Split kwarthouden koer. Het is Wol die Hagen wat op vastsprong komt. Patrick de Bruin scoort 0-1. Maar het is LDODK wat in eigen hal gauw het zaakje weer rechtloeken kan. Mooi een omdraaisituatie onder de koer van Femke Mulder betjut een 3-2 vastsprong. Maar er ziet spanning op het duel, want de eerste minuten wie het god van de koer min te vinden. Ook LDODK hier de les van. André Zwart, maar hier 2 keer achter maar onlezen. Kanske onder de koer nog van Marten Koop van der Velde gaat echt mis. En dat betekent dat die Hagen weer ontsluiting vinden kan. En die ontsluiting komt er via Mirte van Ittersen bij de trobbraak. En op Fjouwerige League kan het alle kanten weer uit. Maar het is LDODK dat een hele goede opmars maakt in de ren van die eerste helte. Geduldig wordt er zocht om goede mogelijkheden, like als hier de dubbel. En de score is daar van Henk Bijker, de assist. Die weer van Marcus de Boer. En dan rennen de LDODK's uit naar 8-6. Die Hagen had het dreig, maar pakt dan toch die lietse kansjes mee. Via Erik Mol is het dan 10-9 en is het verschil nog maar 1. Maar juist op die momenten is LDODK scherp. Want voortdadelijks is daar het antwoord weer, en deze keer van André Zwart, met een hele knappe trapbraak. Wordt het al wat zien. En dat hele lietse verschil blijft tot aan het skoft. Vlak voor het skoft doch die Hagen toch nog wat waarom. Via topspeelster Celeste Split, die dan toch nog een keer scoort. En de rest dan is dan tolwet zien in het voordeel van LDODK. Bij die Hagen leeuwen ze er nog in. En Gerald Aukers is er nog lang net gereisd op. Maar het is Marion Visser die haar persoonlijke tegenstander kwart houden en zelf mij scoort die het verschil brengt naar 3-10. En in het begin van die tweede helft wordt het verschil maken toch LDODK. De aanval begint hier met André Zwart en die docht het zelf prachtig weer met een onderhandse trorrenbal. 14-10. En dan is het toch voor het eerst een lietsgotje slijn en mij LDODK beginnen te hopen. En die hoop weer te jochten. Want als een ploeg vleugels krijgt, dan is er een soort mogelijk. Liek als Jeremij Marcus de Boer. Hij is met name de tweede helft heel toek. Met 2 treffers op Riegen is het 16-10 en liek het net meer misgaan te kennen. Maar vanzelfs is die Hagen nog net uitschakelen. Het is diezelfde Celeste Split die hier foutief afstappen wordt. En de strafworp van Patrick de Bruin betjut 16-13 en die Hagen komt toch weer wat waarom in de wedstrijd. En er bad meer, want bij LDODK wil het even net meer. En derde score van Cindy Larakker en dan is het nog maar 2 punten verschil. 16-14. Slacht het dan toch nog de verkeerde kant uit. De trobbraak en die wordt afsluiten. Het is een snijbal, zei de skiersrechter. Cruciale beslissing, want in steed van 16-15 wordt het balbezit voor LDODK. En die had daar de aanval staan met André Zwart. En die is heel toek. En die maakt er zandje en viertje van en deelt een enorme mentale dreun uit aan die Hagen. En daar komt die Hagen net meer omheen, want het is op een ei LDODK met Marcus de Boer. Hij hier maar liefst 5 treffers in de tweede helft. En dan is het wel oer en uit met die Hagen. Zij komen nog een heel iets beetje weer om in die slotfase. 22 nieuwtje in de laatste 2 seconden, maar de titel is binnen voor LDODK, kampioen van de haardklasse. Wat een debuut in de hoofdklasse. Ja, supermooi zo'n ploeg. Hè. Maar zo'n superploeg. Voor jou, Jelien, ben begonnen. Wie in de eerste klasse. En nu kampioen in de haardklasse. Dat is gewoon onwerkelijk haast. Er zit misschien nog wel meer in, hè? Nou ja, we zullen zien. Ik bedoel, kruisfinales. Eerste wedstrijd bij thuis. Nou, ik ben thuis ongeslagen, dus dat mag goed komen, zoals zeggen. En dan de uitwedstrijd gelijk maar winnen. Nou, ik ging rond mijn tweede wedstrijd. Ja, dus ja, ik zou het wel zitten. Ja, dit is na een week sneu en volgens mij naar binnen komt. Of nee, voor mij komen die heren. De eerste binnen komt thuis.
En dan waren ze jongen geloof ik naar binnen komen. Nou ja, dat zie ik wel. Maak ik niet zo wel uit nou. Ik ga eerst feest vieren.